je Suske en Wiske, een Viewmaster filmpje en een jachtige moeder aan het bed. Wat een drukte het toch was. Elke dag uw zoekuur, de tram, de nieuwe Dijkstraat door, de kosten ten huige. En dan in draf door de zijingang, hollend langs de hoge en lage paviljoens naar 4. Niet paviljoen 3, mind you, daar leefde de gekken. Gekrijs klonk daar vaak op en scheldpartijen en bijna iedereen lag vastgebonden in zijn bed. Licht huiverend passeerde er de leerlingverpleegsters, de polykliniekpatiënten en het bezoek. Nou, jij bent rijk voor paviljoen 3, luidde het gevleugelde woord buiten de hekken. En elke tramconducteur had er wel eens een van paviljoen 3 in zijn tram. Een gek, grote bek, vinger op het voorhoofd, niet op reageren, Lena. Eens per week de hal door en naar buiten, waar trillende neusvleugels vreemde geuren ontvingen en trommelvliezende geluiden, voetstappen op grind, verder van de tram, chillvogels en een huilend kind. Stijf ingepakt op de brancard, een kleine vorstin met buifhandje, een trotse ingezetene, voortgeduwd op weg naar röntgen of bloedlab. Langs hoge bomen, stenen paviljoens, plantsoentjes, langs de verdwenen dromen die het kleinkind erfde van haar geheel aan het geheel. En herken wat er was en wat er nooit meer zal zijn. Verlaat. In een oceaan van tranen, op golven van de zee, op het land waar mensen zich vorsten banen, in de lucht met de wolken, op de aarde waar de daden dienen. Op de rotsen waar op de steenbok springt. Op de vlakte waar de regenvlagen springen. In de weide waar de leeuwerik zingt. Op de grote stille heide langs de lange lindenlaan. Op mijn rug in een plagenweide. Ik denk er altijd aan. Altijd denk ik aan die dag nu lang geleden. Die dag waarop de zon vrolijk scheen. Karretjes op de zandweg reden. En die bellen takkelden boven het veen. De klaproos bloeide in het goudgeel koor en in de verte zong de karpiet. Ook de koekoek was te horen op die dag dat jij me achterliet. Als een krant die was uitgelezen, als een wikkel van een reep bittere chocola. Als een pamflet waarop staat dat de Heer waarlijk is verrezen, of als een leeg blik op die slaap. Thank you.
Ik ben de beste.